Ik donder sabi dat we vetten tegen Apina. Uno mannen de prijsverhoging. Uno mannen verhoging stroom. En dat want dat we maar allerlei protesteren. Te realiseren. Desmate AD tap akade. Allerlei bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De comité, Zae Arkina Everness, Hamilton, Dotnes, Nieuwkade, Oudkade erbij, Onderbom, Rotterdam. Oh, weet je. Na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek. Edgar Sampi, de jonge parlementariër van de Alabakru Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij ABOP. Hij vraagt zich af waarom gebeurt het niet meer push-button systeem. Isabi toch, je push kom, dat want je druk knop. Je na kabel, na gewoon je moet zeggen push the button en de asan moest taekwondo gelijk tap tempo. Sana revolution time no. Sani no waka silo. Begrijp je wat asan luke waka tum silo. So. We arki luku si hoor begrijp en verstaan. Want in een specifieke kwestie. De parlementariër Edgar Sampi is spreken uit over Atori voor Abaso verzekering. We arkino. Dus dan die ergens bij Singasan. Taki. Nou masabi sama giyabe. Daar gerlijk waloman me begrijpen Atori. Dus ik heb berekend taki. Bijna asambe kon gerleki. Samagiabe, we meisje no ma isabi samagiabe, Mikelu kengi, oi meisje isabi samagiabe, Mikelu wete yo siki mo bola fingigi yo, san mo show udu, tembaka boloke, show. Dat waren mannen. Nee, kijk, wanneer die dingen zegt, dan loma ik is grosking, maar dat waren mannen. Begrijp je? Want ernstig amanespang, efino sabi samagiabe, Mikelu kengi, ik ga ervoor zorgen dat na herbere moluki. Dat na sa artiest bezing toen der tijd. Waar zijn dat soort mannen tegenwoordig, jong? Nee, omdat nee, na ernstig met de. Nee, omdat we teka san gewoon lek grap. Maar if we go stukken atori, dan na de malek ernst wat van hoe doen nou. Want if uno kan desotak. Ano kan desotak apikiu madanga be. Oh. Dasa ne koleki ganga duba na wanyusi di miye. Oh. We arkino. If dat moest da situatie. Taki sabi sama gia be. Dan agerleki plotseling abasu kata mu defi no kodeen probleem fa be. Na samsa samau lukengi yo. So. Dus we hebben echt ernstige mannen als ernst nodig. Omdat if we no op ernstig man, like ernst, dat we op een probleem, want dat op kiuma danga be, so. Dat is nog een leke ganga duba, na wan yusu di miye, so. We arkino, dus ik kan berekenen taki, if asan konde so, dat probleem no mag dorati. Maar dat zeggen van de volksvertegenwoordiger, Edgar Sampi, dat man kon constateren, dat asan het ja probleem. Als aan het chabruya kon de vrouw. En dan moet het efficiënter gaan. Met de cent van Effie. Dus met op tempo. Want het is een heel loperij. Het is vaak een lijdensweg. Voor werkloze zwangere vrouwen. Om uiteindelijk in aanmerking te komen voor een baso-verzekering. Arki. Dus is je om mijn artiest te zien poku erover. Want is dat volgens mij een Shako of Jeff. Wat deed toen man bezingen? Het was anyhow die tijd van bossen. Van de make baby sondo, maar I stond de make baby, de make baby sondo, I stond de make baby, de make. Dus kijk, zie, daarom make me love poku. Omdat poku man etja boskopu.
En in een boskoppen voor een pokoe, man. Dan moet je kunnen destilleren eruit. Wat bedoelen die mannen eigenlijk? Maar het is een leidersweg. Net zoals de parlementariër Edgar Sampi aangeeft dat soms de vrouw moet zetten timingbelt en wachten heel lang voordat alles in orde komt. En dan zeggen van Edgar Sampi, ja, als zijn parlementariër, die bevetatori, die de man op de Joden Brede Straat, samen aan een man van dek van door taekwondo. Wel, hem geberekend dat hij net zo een parlementariër dat die Edgar Sampi in Biggie Osof Kondre, ben kartatori aan, dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat een vrouw in gezegende toestand moest met hem druk naar een baso-verzekering, want usap alamang anomang. Want toef den na afman, want toef den na oom man. En wanneer ik zeg oom man, dan moet je me goed begrijpen, want oom in Hindi, zijn naam is kaka, toch? Je hebt een oom man, dus je bent een kaka man, begrijp je? Oom man, netjes gezegd, je bent een oom man. Maar if you know een oom man, dat voorkomt, dat is door een systeem. If you begrijpt, wat ik bedoel. Want if assassin kon dit, dat you like oom man, no de dape fu take care van uma die gembe, dat wel a kondre abifteka zorg over. En daarom ik a volksvertegenwoordiger. Edgar Sampi ben doe een beleefd beroep dat de regering voor no meka sane duur eridori ramanas e bana beki ananas. Taka sane tek tumsi voerting. Maar meka sambi gezet revolution time no. Want dat san no kan. Het past niet. En het hoort niet zo. Want im gebreken taki, een jonge dame, Chantal Brille, was daar getuige van. Ze heeft 5 maanden moeten lopen voor in Basu City Center. En na zeggen voor Edgar Sampi, dat kan het niet, het past niet. En zijn laatste wang, het hoort niet zo. Decologisch bekeken. En doing business nagi businessman. Maar te tak about set sani da une bodul chiwisman. Dus im gebreken taki Rudisa. Ja, dat is dat Rudy zei dat een big deal op Sardio we bedoel. Wij krijgen 5 hectare van de Guyanese overheid. Dus dat zei boyere, wat mbodi, in een wagwan, represent yourself, which part je baan? How come in cash land, yeah, and we live here, so, stop. Omdat vaak je tak over grond hoor. De hele walo mij baria maar portis man even grond voetbouwen oso dat vakang dat deal op Sarju het is 5 hectare punt 1 het is niet in Suriname utapanga de soort afkwart saka rommel die we pro nee omdat lugu voetbouwen oso in op een bepaalde levensstijl if je denkt alle all black party en toepa draai in lemte helemaal o ten je bouwen oso omdat nooit in me kwam planning voor ma apwa oso. Kou tak fa de sande. Unom taken baka doen precies pe de man. De mek de man kan lees a tekening. Maar ik berekent taking. Rudisa krijgt 5 hectare van de Guyanese overheid om daar business te doen. Ik denk dat de Guyanese overheid te plek. En de man berekent dat in plaats van die porties maar a 5 hectare en next te doen en tapu. Dat beter u je ondernemer sa kan jou een business dappen. Maar luister nou. Hier zal zijn agroverwerkingsfabriek komen. Dus hij moet set-up een agroverwerkingsfabriek ter waarde van 35 miljoen US dollar. Het project zal werkgelegenheid scheppen voor ruim 600 personen. Weet je? Nee, omdat steeds te tak over grond hoor. Dat je tak ja, im lukus madina. Ik natuurlijk im lukus madi abi. Maar je sapt dat je ook eens wan tempe wa los makis grond toe dan. We zeiden meka woning nood voeren. Omdat voor wat lof den die kies grond. Tanga no den op pot wan afu wan stong. En je was sap fadu kong. Omdat Arki luister, si hoor, begrijp, kijk en verstaan. Voor bouwen oso im sorgutak akupulade. Im sorgutak a sentiment. If in Sweden, in zoekleg a monitor continental. Dat je vindt is no Abdul, voor kan bij net star, waar je steeman shipping. Je begrijpt, waar stoonsref in man bij. Begrijp je? Zo. Je leest a tekening en valvo. Dus dat je China is. Dat de regering voor Guyana. Je begrijpt a business story. En daarom ik de maar stel a 5 hectare die zie ter beschikking
aan de ondernemer die op Sarju voor aan kan starten op een bedrijf dat ter waarde van 35 miljoen Biden US dollar mee bedoel. Om ervoor te zorgen dat werkgelegenheid de, want roko de fudu mi pitching. Sem do im hori baka gimi. Dus voor si hoor baka gimi mi pitching. Im sorgu dat die agronde voor kan bouw a productie voor kan sorgu den picking. Gelezen tekening en valvo. Ta, pa, dek. We arki no? Dus meneer sabe fi de bij. U bent dat op, hey! We traankas of je McDonald's sabi dat we vetti tegen Apina. Uno mannen de prijsverhoging. Uno mannen verhoging voor stroom. Uno mannen verhoging voor de prijs. Uno mannen de onderdelen. Tramaiseerde auto. Herde we lugo een meter van brandstof. En nog kan. En wie taki? Zo, wakti. Maar vaker lijkt nou een herhaling van toen de wan push op de schoen. Zo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Is dat even, waren ze pittig of waren ze normaal? Want is dat dat je me betekent ook bij vorige week? Dat in een drive-thru van actievoerders en vakbondsleiders. Dat je kan bestellen. Was er nog besteld? Ja, wat moet u hebben? Mag ik 1 klapsalons van u? Moet u 1 klapsalons? Ja, pittig, ja. Pittig of normaal? Ja, pittig. U bedoelt met traangas? Ja, graag met traangas. Nee, we hebben geen traangas voor 1 kapsalon. Sorry, maar waarom niet pittig dan? Wat wanneer sensatie over one traangas? Bagat uyere, Bordeaux, de top class entertainer. En ik kom aan bij zijn big up die Caribbean Golden Boy. Bordeaux, wow. Gide sa de wani. Sabi toch? Dat ma bi singen lek fa. Taja be singen toch. Dat de you was sem sa de wan. Hoe dat ding? Make them batche. Hoe dat ding? Make them batche. Sa wat do? Hoe dat ding mi was son sa de wan. So. Hoe dat gide sa de wani. Oh, gide a entertainment en im geberiken taki. Te je aksa people taki. Mensen van we vieren. Alles maar bar. Oh. Je leest a tekening, maar die gebreken taki. Het gaat niet zo met wie Pakito. Lek van Sabamangba, de protestant die altijd zal protesteren. Amantak hij protesteert, want het gaat niet goed. En aman kan allemaal voor een protesteer tapa Facebook. Maar voor de lijfelijk aanwezig tapa plein. Was je er wel bij? Ik weet het niet. Maar in gebreken taki. Een biggie actie die werd aangekondigd door Pakito. Pe amankar alasma kontap a plein. Was jij erbij? Maar dat deed ze bola. Geef aan. Tak amadua oproep tap alasarnamang. Tak if nooit je no donna asa. If nooit je no weer wan PPE paki go luku wan smana intensive care. If nooit dat strategie je dat je kan constant komen, want we denken niet dat hij het gaat halen. Dat je nou op nog een idee sana COVID. En natuurlijk dat mag, want je hebt het recht op leven, je hebt het recht op doodgaan, je hebt het recht op protesteren. Lek va de man takatori, Lucas, kijk, soms de man ontdekt bepaalde san latieren. Want de man hebben ontdekt een recht dat lang terug, isabi, die de man kies Curtis Hofwijks, nanga Brian Boerleider, Moxie, meneer Koffertje, Bongpot ina M.A. Waggy. Toen was er volgens mij, dus kan de arrest, kijk, soms worden mensen laat bewust van bepaalde dingen toch. En daarom is het goed wanneer je een beetje bewuster bent geworden. En ook nono de inattentie. Maar deze bola begeef aan dat je protesteren naar een democratisch recht. Maar, aan een inwa agustaat we tang, daarom ik nu de op een uitzonderingstoestand dat want dat door een COVID-19 pandemie die ook al heel grond tapu hoor iwan wurggreep. Pe ager lek de nieuw variant, lek nieuw uitvoering en constant. Dat je acties revi, tak soap sanga de sma in a zorg. Want die mensen, die maken overuur. Die zien hun kinderen minder. Die worden blootgesteld aan de gevaar. Die lopen ook nog het risico hun eigen mensen thuis te besmetten. Zij na kondre.
Dus wij ben en blijven benieuwd. Zo. Ta, pa, dek. En dan ubetek ik batak a minister bezoeken terobangari. Asan becha bijati bron. En in a tor dat die bechara bijati bron. Dan san gerlek a minister tak nee. E fatori taki kaba anofu taki langa. Manafu taki krabasi fugo trowe wat nee. We gaan geen enkel water gooien. Want im gebereken taki. Minister Jubitan. Van touw naast touw. TCT. Hij zegt. En hij zag en hij zegt het. Want hij heeft gezien, zegt hij het. Hij zegt, hij zal Fosof uitnodigen voor Dringwasof. Voor Takatori. Minister Albert Jubitana van touw naast touw. TCT. Transport, communicatie en toerisme. Geeft aan dat eigenlijk amang moest dat ook doen aan Fosof. Voor de man kan berekenen zijn een prijscalculatie en van de man doe koning. Want als en indien het zo is dat je een berekening van berekening no Mickey Mouse boenunus. Dat de berekening niet als een bepaalde klopper is. Het klopt niet. Oh Fanny. Dan kan je best wel voorstellen dat hij ook met deze bond aan tafel moet gaan. Voor de man komt tot wat goed verstandhouding in de transportsector. Want hem geberekend taki. Agerlijk no de. Dan de man de gekoef kaviseert. Want sinds de bustarieven bij de eerst aangepast. En toen een olifant kon dierentuin. Dat is weer duur geworden. Dat de man tak weer kon berekening van berekening. Nieuw Yongsang opnieuw. Dat de man tak willen precies weten. Precies sana kostenplaatje. Sana een rekenformule. Voor het tot stand komen voor een prijs. En minister Jubitana wan giding a bewijs. En daarom ik aan nodig de man Fosof uit. Decologisch bekeken. En het lijkt wel alsof de studenten het kind van de rekening zullen worden. Wat makadu bij taki, zowel COB als KOB bekondigt aan dat de wasap precies zou gebeuren baka die a brandstofprijs gualok toe. Want de boss lady Reshma Mangre had al laten doorschemeren dat nee, me no acceptering. Samsa omdat de leerkrachten bari. Shock. Want asan no kan deso, dat qua leerkracht egot nap se en wagi. Ze toets op die alarmknop en je pop en a empty fire schrift elit bright. Maar dat hoe dan? Zo. Na de recente brandstofverhoging, de boss lady Reshma Mangre actie met spoed. Een onderhoud met de regering. Voor de kan taxibedrijf Fulltank over wat er zal moeten gebeuren in die sector. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Taki desma nog kan des zeker over hoe de honden gewikkeld zullen worden. Sana de ontwikkeling. Want if Asane kon dierentuin. Dat ook toe de leerkracht moest sabi van de kaleitervloed a olifant potti in a Carmelita. En op basis daarvan met Reshma Mangre, de voorzitter van ALS BVL, ben doe gelijk wan schrijven gomit a regering taki dem taki heliker met spoed over hoe de honden gewikkeld worden over zijn komende ontwikkelingen. Want het kan niet, het past niet. En zijn laatste wang, het hoort niet zo. Decologisch bekeken. En dan, like voor bij taking ba, maar de bouwwenk, maar zijn bouwwenk a signaal. Maar goed takator van signaal moro globaal. Want terwijl we taki Pakito Biervliet Stefano lek voor sabing. Beki a regering was signaal. Want de man bewandu lek bakadimi, ama bouwwenk, mino wenk kuno tata. Maar arkino, 3 personen hebben het leven gelaten gisteren. Door COVID-19. In een regionaal ziekenhuis Wanica zijn er 2 patiënten overleden. En in het Diakonesse ziekenhuis is 1 patiënt overleden. En vanuit de ecologische dienst, naar een faculteit der ecologische wetenschappen, dat we condoleer de nabestaanden en wensen heel veel sterkte toe. Ik heb berekend een aantal sma die komt sabigi fire in een mundisi. Het aantal mensen dat het tijdige met het eeuwige heeft verwisseld zit op 34.
En in totaal, sinds die COVID kon landen in Sernang, nanga een koffer maar unom gen noa enkele verblijfsvergunning, daarna 683 levens te betreuren. En im gebreken taki vanuit de ecologische dienst, we condoleer alasma die last van lobbying ten gevolge van COVID-19 in Sernang. Dus im gebreken a signaal digi, maar min hoop dat de man mis a signaal disi. Jelle is a tekening en valvo. Ta, pa, dek. En wie is de bond? Is het een hele bond, een halve bond of een vage bond? Maar Arkino, de 29-jarige... Nee, niet de 29-jarige bond. De bond is 29. Maar zeg het goed. Na 29 jaar krijgt de Nikeri Voetbalbond een andere voorzitter. En 29 jaar. We Arkino, Kwarisi Pirkan, kleinzoon van Weilen, Asraf Pirkan, is tot voorzitter gekozen. Hij mag de bond gaan leiden voor 4 jaar. Dus is het toch, if you grandpa ben wat dan, na so you sakong. Van de 19 leden die stemrecht hebben en 1 stem van het bestuur, hebben 10 leden gestemd voor een nieuw bestuur. En im geberekend taki. De andere kandidaat-voorzitters, die waren Glenn Dors, Anand Shangur, die hebben respectievelijk 6 om 4 stemmen gekregen. Dus Glenn Dors kiest 6, Anand kiest 4. Dus hij berekent dat Awandi kiest 10, dan dat pa bestuur ego. Tuurlijk, als een democratie. Zo. Dus vanuit de ecologische dienst, dat we versterken een nieuw bestuur. Dat we naar een voetbalbond in Nigeria. Zo. De ecologisch bekeken. We Saritori kon gebeuren. Want een vrouw op de bromfiets is omgekomen bij een aanrijding aan de Martin Luther Kingweg. En hem geberekend dat zij overleed ten gevolge van de opgelopen letsels. En hem geberekend dat de vrouw is de 54ste verkeersdode en de hart in haar verkeersveiligheidsmaand ba. Dus daarom ik asan na Saritori. En hem gerekend dat we actie alasma eenmaal idee naar verkeer voor reinigen aan nodige aandacht. En ook berekend dat ook toe in een netiuru, dat een bromfietser kolas libi, die bij de betrokkenen aanrijding eerder, dus nadat hij een aantal doden, dan uit tankring, maar met taan doen een beleefd beroep op alles, maar de TAD tapa dek. Rij met aandacht en zorg ervoor dat ter alle tijden, je hoort rekening naar een gulden regel voor het verkeer. Ze etaki hoort rekening naar een trasma libi en naar een veiligheid voor trasma in het verkeer. Zo. Vanuit deze plaats weer condoleer de nabestaanden. Ecologisch bekeken. En ja, hij is blij. Hij zegt, Kona Osobaka, Pedailhoer PL, is bezig met wederopbouw van haar politiek fundament. Na Nikeri in het westen blijkt ook dat Paranen die zich hadden aangesloten bij de honden van... Ja, man, honden. Laten we geen honden beledigen. Honden zijn trouw. De hulpjes, zuiver hulpjes van Bouta HVB. We de tak de Draikouwse Bakka. Adjab Muntari heeft de kernen van HVB terug naar huis gehaald. Ten huize van familie Jo. De La Vigilancia. Want im gebreken taki. Was splitsing die bij komen te wanen dapen. Bezorgu tak PL bekondede in een model. Dus de gebreken taki. Ze komen terug naar huis. Voorzitter Paul Salam Somoharjo benadrukt dat de samenbundeling nu meer dan ooit nodig is. Dus hij is vergevensgezind. Attack aan de hoor Noas mana ati. Hij is niet harddragend. Hij is vergevensgezind. En daarom verwelkomt hij ze allemaal terug bij de PL. De Pejaya Luhur. Zo. Jelle is haar tekening. En Valvo. Ecologisch bekeken. En agerlijk tacklebox kon teken wa mandape. Brasileiro mooi. Dan tak aman kon dede aman kon sabi di faya. Baka di siksi crimineri bradiskopu werk allergische rovers bego falama aan. En ama longo met een venster voor een woning. En dat ama loop een verwonding op naar een rechterarm. Waardoor aman kon bloeden dood.
De Braziliaan was samen met een vriend en ze namen een taxi aan de Wilhelminastraat om naar een bar te gaan aan de Prinsessenstraat. Welke bar? Geen idee. In de taxi zaten de chauffeur en een man en een vrouw. De chauffeur stemde toe de Braziliaan te vervoeren, maar reed op den duur een andere richting op. Oh, wacht eens. De taxichauffeur, de deel van Margot die zit. De taxichauffeur bracht de Braziliaan aan de achterzijde van Efram Zegen, waar die door andere mannen stonden te wachten. Dus de man bezet dat timingbelt. De chauffeur en de twee inzittenden. Oh, wacht je. Over Migado. Oh, dat is eigenlijk wat Margot Taekwondo. Maar hem geberekend taki. Jammer genoeg. Taki abrasion disi. Kom sa abigi fire. Dus van deze plaats uit condoleren wij ook deze nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Ta. Pa. Dek. En na het succes op de Olympische Spelen is Jair John Eva ontvangen door Chandrika Persat Santokhi, de president van de Democratische Republiek Suriname. Want in gebreken taki, hij is geen baal. De baanwielrenner was met zijn ouders, terwijl ook de sok, en nog gewoon sok, dat ik gebreken tak, nee. SOC, Surinaams Olympisch Comité. Oh nee, dat begrijp je. Zo, onder leiding van voorzitter Ramon John Afat, ja, en sportdirecteur Gordon Tongni Chow. Kijk, nou, we konten pas als Nezi beleg me uit, hè. Want kijk, het is zo. Het achterste deel is die voornaam en het voorste deel is die familienaam. Dus als je hoort John Afat, dat is eigenlijk Afat die voornaam en John de familienaam. Touw, snap je toch? Tong niet Chow, dat is Touw eigenlijk die voornaam en die familie. John en Fat is a John en Fat is de John en Fat. John Afat naar John. Kijk, net zoals je hebt Kou Akil, toch? De familie Kou Akil is een heel grote familie. Ik weet niet als je ze kent, je kent. Je hebt Marjorie Kou Akil, je hebt Joanne Kou Akil. Het is een heel grote familie hoor. Kou Akil, serieus. Nee. Maar Arkino, niet de familie Kou Akil, maar de familie John en Fat was daar op bezoek bij de president, die zijn felicitaties uitbracht aan deze baanwielrenner voor zijn uitmuntend succes op de Olympische Spelen, want hij haalde de 4e plaats. En dan zeg je geen goud, geen zilver, geen brons, geen koper of zink of misschien zelfs ijzer, maar wel een 4e plaats. En dat is een prestatie tussen al die landen waar men wel ervoor zorgt dat die atleten de beste kans en ruimte krijgen om zich voor te bereiden op de Olympische Spelen. Dus daarom ik namens een totale decologische dienst dat we versteer Gordon, nee en ook Gordon naar Tony Chow. Ja, hier we bedoel John Enva naar een succes. Zo. Jullie is haar tekening en Valvo. Decologisch bekeken. En dan met doen een beleefd beroep op alles man. Dat gezien het feit dat we deel naar een COVID-19 pandemie, bij eigenlijk de variant en melden de like nieuw muzikant voor go in live, dan met je let het op je eigen veiligheid naar dief de lobby one view. Dus hoor een veilige afstand. Wear je mond en neuskap. Laat je vaccineren. No mix matcha ik wel low man woyo. Go bij tini voor hoe ik zie. Zo. Ready see. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek.